Toen maandag kwam de eerste race, 2 keer. Dus, en daarna hier even een leuk dingetje op Facebook zetten, dat doe ik altijd. En dan kan je een bordje maken, die ik in de zetten. En, maar dat ging meteen helemaal los. Dus de kwam daarna, ja, ik denk het wel een 30 keer dat ik wel hand heb. Ja, het is een beetje tijdverdrouw. Naast mijn gewone werk, ik werk in de ploegen, bij sluismeester en daarnaast hou ik een soort tijd maar de dagdelen ben je dus ik thuis. En stilzitten is net zo mijn ding, dus ik vind het mooi om te doen. Voor een beetje sociale contact of wat. En ja, dat is mijn hobby geworden. Prachtig. Hier, waarom is dat? Is MS bij mij constateerd. En ja, dat is eigenlijk een zenuwaandoening, dat het centraal zenuwgestel, dat je eigen afweer, dat onvalt, ik het zo maar simpel zeggen. Het is een heel complex gedoe. Maar, en dat heeft hem bij mij vooral op mijn ren zetten. Dus ik ren in. Dus dat is ik, hoe moet ik het zeggen? En het is ik een manier. Ja, om het uitlezen. Van, als je dus zo'n soort aandoening hebt, en ik heb dus nog een trekje hier, dus dan leerde ik mij, leer ik me om te gaan. Zo, van dat gaat net altijd lekker makkelijk. Maar als je er net om denkt, kon je makkelijk boeten spul te staan. Als je dus minder fysiek kennen. Dus ieder feestje of ieder dingetje, het is al je staand. En toen had ik zoiets van, ik moet wat verzinnen dat dat net gebeurt, of net gebeurt, maar dat het minder gauw gebeurt dan dat ik wil. En zo heb ik een aantal dingen altijd betain, dat is connectie haast met mensen en dat is dingen door die wolkist en dat het ik nog enigszins wat zin heeft. En dat is dit onder andere. En dat is, ja, daar word ik blij van. Ja, ik moet het wel doen. Het is natuurlijk wel een eerzaam werk. En ik ben van, als opleiding ben ik machinebankwerker geweest. En hij werkt op bouwdien als studie. En ja, dan leer je dus om gereedschappen scherp te krijgen. Dus dat principe is niet wezen bij redensleeping, dat kun je passen. Dus dat is wel grappig. Als je nog zoveel hier leren om te gaan. En dat je ik een beetje het positieve ziekje blijven. En wat het ik maar is, dat ik nou schaatsen sliep, of ik doe of reden sliep, of ik maak ze vogelhuisjes, of ik maak ze mini-biep, we hebben bij huis. Altijd zou het dan maar dokter niet zeggen. Maar. En dat houdt mij, ja, die positiviteit houdt me op de been. Kan ik rustig vertellen. En je krijgt redens, nou ja, dat moet soms best 4 weken komen. En ze gaan weer piekfijn door. Dus dat is, meestal ben ik tevreden en blij en dan komen we weer om. En ja, hartstikke leuk.